zo rechts. Want als je pad op naar Salvo toe, dus amper op die grens geweest met Tanzanië. Maar een paar kilometer best kan Tanzanië trouwens naar rechts. Wat zie je GPS? Is het teerpad? GPS nee, dat is een pad heeft eruit, maar ik vind het teerpad. Nee man, je begint die grondpad. En mijn is zeker gravel. Lekker. Kom eens terug, ga je vooraf, want dat zak ons die band drukken een beetje. 10.000, 11.000, 12.000, 13.000, 14.000, 15.000. Dus 15 krokodillen. 20 krokodillen. Altyd goed om die korrekte banddruk vir die padtoestande te bestuur. Ja, het is baie mooi. Het is regtig 'n pragtige omgewing en dit is bewolk, dit help nogal baie. Dit is baie mooi. Zwaar wat jy sê, Andre, is 'n lekker dag vir ry.